Goeie. Eens wil ik geen columnist worden, maar communist. De woorden van Marx en Engels die sprutsen mij in de tijd wel om. En dus ik weer vernuiver over de vrede argumentatie van uw christelijk-kapitalistische meerskip over dat communisme. Zeker doet ik krijgsjournalist waar en een peken naar de Friese communist Gerrit Rodeharke. Wat een geweldige verhaal. Nou is die man verstommen, maar Gerrit is een jongen met de allerlaatste communist in Friesland reeks zijn vestigde lemmer aan de keukentafel zitten. Dan walt de socialen zien op. Ik had nog een tijdje hoop gehad op het safe communistische systeem in Zweden in de 60er jaren, maar ik dat hoorde geen staan. En dan val je dus in handen van het kapitalistische systeem. Mij als geval dat we hier nou een dikke zingen hier de VVD onder het bewaard hebben. Nou, de weer van de week iemand op Twitter die schreeuwt dat jermoede het probleem net meer is. Maar de uitwassen van het kapitalisme, rijkdom en inhaligheid. Vette wezen in de moelkapjes, jildwiet waskende supermerkdirecteuren, belastingleur die op uw jild zitten, nog niet eens aan me terug. Te volle mensen die geen enkele moderatie hebben met de lui die door de energiebedrijven en supermerken uitklarken worden om harde lijsten jild uit te jangen. Net volle oors als de veenbazen van Jettiets die de eigen arbeiders verplichten enkel in harde winkel te kopen. Aan de andere kant, dit weekend donk ze een groep gevriesden weer om een nationalistisch kleurde stingen bij Laaksem. Die stingen is in de tijd opdold in Luxwoord. Toch diezelfde Gerrit Rode, ja. Begrijpelijk, elk communisme is nationalistisch worden en kan ik net als totalitair in stand houden worden. De machthavers zijn smoorrijk, de stridarme mensen worden onzinnige oorlogen in slaan. En daarom ben ik zo blij dat dit weekend blikte dat ze daar in Laaksem dwaande binnen die stingen wat uit het nationalistische jasje te heljen en wat meer historisch aan te klaaien. Dat is prima. Want die historie vertelt dus over de moderatie die we in de tijd altijd met elkaar hingen, over elke oorlog en elke ramp die dus ook kwam. We vochten dus vrij van elk sjerlijk en politiek systeem wat van bovenaf opleid wordt. Zou dat net wegkennen?